ZVL. Omroep ZVL. Operatie Storm. De naam zelf belooft al niet heel veel goeds. Zeker niet voor een aantal Zeeuws-Vlaamse bedrijven. Het is namelijk een protestactie van actiegroep Extinction Rebellion. Ze protesteren tegen bedrijven die fossiele subsidies ontvangen. En deze locatie van Douw en deze locatie van Yara zijn mogelijk aangewezen als protestlocaties. Al wil Extinction Rebellion dat zelf nog niet bevestigen. Wel bevestigen beide bedrijven dat ze de nodige voorzorgsmaatregelen hebben genomen. Dit zit hem dan voornamelijk in de veiligheid van het personeel. Beide directies hebben bijvoorbeeld de werknemers verzocht indien mogelijk thuis te gaan werken. Het is overigens niet de eerste keer dat Extinction Rebellion in Zeeuws-Vlaanderen is. Eind 2023 waren ze al in Terneuzen om actie te voeren bij de Rabobank en aandacht te vragen voor de klimaatcrisis. Hoewel dus niet bekend is gemaakt waar de protesten plaats gaan vinden door Extinction Rebellion, is wel gezegd dat ze deze keer niet opzoeken in de Randstad, maar juist de regio. Ook wanneer ze precies naar Zeeuws-Vlaanderen komen is niet bekend. ZVL. Omroep ZVL.